Hallo, juffrouw Rafke, juffrouw Ankie. Ja, het is nu wat, hè, met dat coronavirus. Maar gelukkig is het mooi weer. We waren natuurlijk heel erg blij, Akim en ik, met die mooie opdracht voor deze week. Die over sport gaat. Dus wij dachten, nou laten we maar eens even een beetje ons best doen. We hebben hier in de tuin eigenlijk een soort voetbalarena gebouwd. Arena gebouwd? We zijn natuurlijk al de hele week aan het voetballen. Maar deze week wordt extra bijzonder. Omdat ik natuurlijk kijk op voetbal. En we hebben een paar oefeningetjes uitgezet. En we gaan nu de eerste oefening laten zien. Akim is er helemaal klaar voor. Kijk, hij heeft ook een hele mooie nieuwe bal. Dat is de bal van de EK. Hè? Gaat het EK niet goed door? Nee, we bewaren de bal gewoon tot volgend jaar. Nou, goed opletten, juffrouw. Allebei de juffrouwen. We hebben goed geoefend, dus we gaan nu kijken of het meteen lukt. En af en toe voetelen we natuurlijk een beetje, want dan knippen we er gewoon wat stukjes uit. Hè? Maar we laten eerst even de voetbalarena zien. Oké. Nou, zoals beloofd lieten we even de voetbalarena zien. We hebben ons trainingsveld opgebouwd en we zijn druk aan de gang gegaan. En daar hebben we onze voetballer al. Akim, oefenen. Nou, we gaan eerst even kijken naar de mooie doelen die we hier hebben opgebouwd. Helemaal aan de overkant van de tuin zie je het doel met de roulette, met het gatenspel. Akim, als je rechtsonder scoort, dan heb je hoeveel punten? Twee punten. En als je in dat gat scoort, dan heb je vijf punten. Vijf punten. Oké, en gisteren, wie had er gisteren gewonnen? Ja. Met 20 punten. Ja, goed. Nou, en dan gaan we even verder kijken. Dan hebben we hier de oefening voor vandaag. Zoals jullie zien, een hele mooie strakke lijn. En wat is nou de bedoeling? Akim gaat straks vanaf de corner de bal in het doel zetten. Nou, ik zou zeggen, Akim, zet hem op. Dan gaan we beginnen. Ik vond hem erg goed van Akim. Hij heeft hem in 3 keer raak. En we gaan natuurlijk even verder met oefenen. Ik zou zeggen, blijf gezond, fijne week. En misschien later dat we nog een nieuwe oefening gaan insturen. Hè? Groetjes. Doei. Doei. Bedankt voor het kijken.